Tyrone, Valka, Hey. gaat Ja, ie? rustig man. Ja? Ja, ontspannen, ontspannen. Lekker man, lekker, lekker. In deze tijden zelfs ben je ontspannen. We hebben weinig keuze anders, toch? Dat is zo, ja. Dat is zo. Hoe is het daar? Want je zit nu in Florida, toch? Hoe zijn de huidige omstandigheden daar nu? Ik denk dat er ja, in de hele wereld veel paniek is. Maar ik denk dat je dan juist rustig moet blijven. Snap je? Ik bedoel, in principe zijn de grootste regels zijn bekend. Hou afstand. Probeer niet samen te scholen met grote groepen. Eh, Volgens mij, als het goed was, heeft iedereen geleerd als kleinkind dat je handen moet wassen. Dus dat is. Niet En iedereen. voor degene die niet geluisterd hebben naar hun moeder toen, die wensen nu dat ze wel geluisterd hadden. Dat lijkt me ook, ja, dat lijkt me ook, man. Ja, man. En hoe zit het nu met Florida? Is dat helemaal een lockdown nu? Uh, nou, niet echt. Ik bedoel, dezelfde regels. Het is niet zo erg als bijvoorbeeld Californië of New York. Um, Mensen vermijden natuurlijk wel ja, om grote groepen samen te komen enzovoort. Maar ja, ik oefen al jaren social distance. Dus voor mij is het niet zo handhaven. Voor jou is het niet nieuw, nee. Voor jou is het niet nieuw. Ja. Oké. En maar nu dan? Want de hele vechtsportwereld is op zijn gat nu. Niemand heeft meer iets te doen. En, of, ja, iedereen heeft zeven van tijd. Waar hou jij je nu mee bezig nu? Ja, je kan natuurlijk zelf wel fit blijven. Je kan gaan hardlopen, je kan op een andere manier trainen. Natuurlijk, bij ons is de sportschool ook gesloten. Gelukkig heb ik zelf een gym thuis. Dus ik hou me daar wel een beetje fit in mijn eigen sportschool thuis. Ehm, voor de rest ja, geniet ik eigenlijk van de rust. Ik kan thuis lekker met mijn beesten bezig zijn. Een beetje op de boerderij werken. Een beetje de beesten wat meer aandacht geven dan normaal. En ja, ik neem het gewoon ontspannen. Juist, precies. En want jij hebt misschien dat probleem niet, maar veel vechters zullen nu wel in de problemen kunnen komen met bijvoorbeeld inkomsten. En hoe genereer jij je inkomsten los van het boksen zelf? Hoe hou je je bezig? Jij Ik lijkt heb, me een ik heb, verstandig iemand, ja? ik heb redelijk goed geïnvesteerd in bepaalde zaken. En ik heb een eigen bedrijf, internationaal, ook in Suriname. Ehm, dus ja, natuurlijk ligt alles eigenlijk nu op zijn gat. Weet je, alles ligt plat. En ook mijn zaken, die, die worden verhinderd nu. Ik had wat grote dingen die eigenlijk op het punt doorgedrukt stonden te worden. Maar daar zit nu ook een beetje een hold op. Maar ja, wat kan je doen? Je kan niks eraan doen. Dus dan moet je maar wachten tot de storm een beetje gaat liggen. Juist, precies. Vooral druk maken om dingen waar je wel wat aan kan doen natuurlijk. Ehm, Ja. het is een tijd geleden dat we elkaar gesproken hebben. En je had een mooie kans in de tussentijd gehad tegen Usyk. Zeg ik zijn naam goed? Usyk. Volgens mij wel. Dus Usyk, toch? Ze ja. hadden echt, volgens mij is het een partij waar iedereen op zat te wachten. Nederland en Suriname, eigenlijk de hele wereld. En jouw kans Ja. ook om nog meer in de bokswereld je shine te pakken, om het zo te zeggen. Hoe ver was je in je camp toen je dat rare bericht hoorde van USADA? Ik was al in Chicago. Het was mijn eerste face-off. En na de face-off, weet je, de nodige foto's die genomen werden. Toen kreeg ik het toen ik op mijn kamer was. En niet eens persoonlijk, ik kreeg het gewoon via social media kreeg ik het te horen. Heel onprofessioneel. Zo. En kreeg je hem dan via USADA te horen, via social media? Of je zag het gewoon in één keer voorbij komen door die man? Ik zag het via Eddie Hearn en door andere boxmedia zag ik het voorbij komen. En ja, ik
was erg teleurgesteld. En ik ben meteen met mijn team op onderzoek uitgegaan enzovoort. Vandaar dat ik me ook sterk kon verweren ertegen. En ja, was ook een gemiste kans, snap je? Ja, Dus dubbel teleurgesteld. Ik had hard getraind. Ehm, maar als Usyk wou winnen van me, dan had hij het op dat moment moeten doen, want ik was doodziek, maar ik was er gewoon. juist. En ik stond daar, snap je? Waar had je last van? Grieperig? Of gewoon, je was gewoon ziek? Ja, ik had zware griep toen. Zware griep. Ja. Heavy. En nog steeds stond je er, dus dat was eigenlijk zijn kans. En hoeveel tests? Dat was de beste kans. Ja, toch? Er waren 3 tests waren uiteindelijk gedaan, toch of niet? Nee, ik heb 5 gedaan. 5? 5. Oké dan. Waarvan er 1 dan zogenaamd zat er iets in. En bij die andere 4 was het gewoon clean. Of hoe zat dat eruit? Ja, dus vandaar dat ik ook geen schorsing heb gehad. Ik heb geen suspension gehad of wat dan ook. Omdat het klopte gewoon van alle kanten niet. De zogenaamde substantie die ze hadden gevonden, het was een adverse finding. Die term hebben ze gebruikt. Het klopt niet, omdat de substantie die ze gevonden hadden, dat is iets wat in je systeem blijft voor minimaal 4 maanden. Ja. En de eerste test, tweede, derde heb ik doorstaan. De vierde hadden ze adverse finding. En de vijfde, die was weer clean. En tussen de vierde en de vijfde zaten de 5 dagen. Dus het kan nooit zijn dat er binnen 5 dagen dat uit je systeem is. Snap je? Is onmogelijk, man. Is echt onmogelijk. En toen Usyk, heeft hij ondertussen, want er was een vervanger gekomen. En hoe was dat gegaan, Ja. die partij? Ja, Usyk heeft gewonnen zoals verwacht. Maar het was niet super impressive. Hij is natuurlijk wel een geweldige bokser. Dat gaan we niet onder stoelen of banken schuiven. Ik weet niet als het, misschien is het soms zo dat je presteert naar het niveau van je tegenstander. Misschien lag het daaraan. Maar die tegenstander had het hem best wel moeilijk gemaakt. En ja, hij won de 7e ronde op een technisch knockout. Die gozer kwam zo goed niet meer uit. En zo heeft hij gewonnen. En als je nu kijkt, en natuurlijk is het nu lastig met alles wat er gebeurt er in de wereld. Maar als je hem zag in die partij, hoe denk je dat die partij was gegaan als je daar met hem stond, ook al was je ziek? Zag je wat gaten in zijn game? Dat zeg ik. Hij had de beste kansen misschien toen gehad. Maar ik geloof in mezelf. Ik denk dat ik van hem kan winnen. En ik denk dat hij een hele zware avond had gehad. Uiteindelijk heeft hij wel gewonnen. Vervolgens zag ik ook dat je ook met iemand anders aan het trainen was. En deze partij ging jammer genoeg door. Ik zie je, ik volg je, je traint, je houdt jezelf bezig. Ik zag je in één keer trainen met iemand die misschien in de toekomst je tegenstander gaat worden. Anthony Joshua. Ik zag je sparren met die beste man. Hoe was dat? Was goed. Ik zat daar ongeveer iets langer dan een maand in Engeland. Ja, veel sparren met hem, voorbereiden voor zijn rematch. Ervaring was heel positief. Hij is een professional, hij is een gentleman. Iemand die zijn sport serieus neemt. En ja, we hebben ook goed kunnen praten met elkaar enzovoort. En ja, voor mij is het geen probleem dat hij een toekomstige tegenstander is. Ik vond het wel frappant dat ik kort nadat gebeurd werd, opeens werd uitgenodigd daar. Maar ja, het was super professioneel, zijn heel team, iedereen eromheen. Het was goed. Jawel, hij is gewoon humble, gewoon aardig hè, Joshua in principe, toch? Ja, een gentleman. Ik heb niets anders dan positiviteit over hem te zeggen. Juist, maar je kan wel een beetje kunnen gluren nu. Je hebt hem wel een beetje kunnen voelen, kunnen zien hoe hij beweegt als je tegenover hem staat. Zeker. Hoe was dat? Zeker. Ik heb veel rondes gespart met hem. Het was goed. Het is ook een bevestiging
naar mezelf toe. Ja, dat bedoel Ook ik. voor mezelf. Want van mijn kant uit dacht ik van, hé, ze willen mij checken. Maar toen dacht ik bij mezelf, Ik ga, maakt niet uit, ik weet je. ga jou Als checken. ik ga jou checken. En als je onder die spotlight staat, maakt het niet uit. Dan moet je knokken, snap je? Precies. En dan is het wel heel anders natuurlijk. Hoe vond je dat die rematch was gegaan tegen Ruiz? Verwacht? Ja, ik had het wel verwacht. Kijk, van mezelf, ik wil je altijd eruit slaan, snap je? Dus ik had misschien gedacht van dat hij wat meer druk erop zou zetten, maar ik begrijp waarom hij zo gevochten heeft. Hij heeft heel slim gevochten en uiteindelijk, over 5 jaar, praat niemand meer over hoe hij heeft gewonnen, alleen dat hij heeft gewonnen, Dat klopt. snap je? En uiteindelijk is de W het belangrijkste en dat hij zijn titels terug heeft. Dat was de opdracht en dat heeft hij gedaan. En ja, heel netjes. Toch wel, ja. Het is ook wat je zegt. Hè. Jij bent meer een finisher en hij heeft het gewoon wat tactischer aangepakt in die partij. Ja. Van, natuurlijk moeten we van Joshua gaan naar Wilder tegen Fury. Dat moeten we ook nog eventjes bespreken natuurlijk. De eerste partij was een gelijkspel. Tweede partij, was dat wat je verwacht had? Ik had, eerlijk gezegd, had ik het niet verwacht dat hij zo dominant zou presteren. Ik had wel verwacht dat hij zou winnen Ja. op punten. Maar niet de manier waarop hij gewonnen heeft. Hij heeft hem eigenlijk gewoon les gegeven. En hij heeft dominant gewonnen, verdiend gewonnen. Dan heb je wel meteen weer van die mensen die zeggen dat Wilder dus een pannenkoek is. En hij stelt niets voor en dit en dat. En moet ik wel om lachen. Omdat het maakt niet uit. Zijn oppositie maakt niet zoveel uit. Het gaat erom dat die man heeft gewoon een kanon van een rechterhand. Dat is geen geluk. Dat is niet een beetje toeval. Ik moet wel zeggen dat ik al heel lang tegen hem zou willen vechten. Omdat ik weet dat kijk, ik vecht al zo lang dat ik soms maar naar iemand hoef te kijken en dan weet ik van kijk, zo'n bepaalde stijl ligt hem niet. En ik denk niet dat mijn stijl hem zou liggen. Maar natuurlijk, de manier hoe Fury het heeft uitgevoerd, dat kunnen maar enkele mensen. En Fury is er één van. Hij is lang, hij is awkward, hij heeft hem onder druk gezet. Dus het is niet voor een ieder weggelegd. Al die andere zwaargewichten moeten nu niet denken dat Wilder gewoon een pannenkoek is. No, Want nee. dan ga je lichten snel uit, snap je? Dat klopt, dat klopt. Zit je te wachten op een derde partij tussen hen? Ehm, ja. Wel, Ik toch denk, wel? ja, als boxfan wel, maar aan de andere kant, als ik Wilder zijn team was, zou ik het misschien niet doen. Want kijk, als je 2 keer achter elkaar, dan. Ik denk dat hetzelfde weer herhaald gaat worden. Ik denk dat Wilder niet alles zou kunnen aanpassen om meteen weer tegen Fury te knokken. Ik zou wat meer tijd nemen en werken aan bepaalde fundamentals, snap je? Dat is iets wat Wilder nooit echt had. Zijn fundamentals zijn altijd off. Hij is vaak off balance. Maar hij heeft, wat ik zeg, hij heeft de kanon van de rechterhand. Daarom, Dus ja. dat maakt de hele hoop goed. Maar als je dus nu weer tegen Fury die daarmee weet om te gaan, denk ik dat je dat zou moeten aanpassen. De basics, de fundamentals. Dus ja, als adviseur zou ik hem adviseren om misschien een partij ertussen te doen. Maar als topsporter, als man, begrijp ik hem. Omdat ja, je hebt net verloren van die gozer. Als je echt een vechter bent, dan wil je gewoon meteen weer tegen die gozer knokken en het recht trekken. Maar we gaan het zien. Ja, man. Als je ze nu naast elkaar zet, hè, laten we hun drieën naast elkaar zetten. Wilder, Fury en Joshua. Welke van die drieën denk je dat jij meer moeite mee zou hebben van hun drie? Fury. Ja, Fury wel, waarom? Omdat hij echt kan boksen. Ze kunnen allemaal boksen, maar hij is de meest technische bokser. En hij kan goed gebruik maken van
van zijn lengte, van zijn gewicht. Hij heeft heel goed, van de drie heeft hij het beste voetenwerk. En omdat ik dus heb getraind met Joshua, ik heb gespart met hem. En om wat ik heb gezien, wat ik eerder zei van Wilder, dat ik denk dat een bepaalde stijl hem niet ligt. Juist. En als je dan moet kiezen dan tussen Wilder en Joshua, wie zou je graag tegenover? Of denk je dat je nog een partij ertussen zou willen? Of denk je echt wel dat je tegen één van hun zou willen staan? Sorry, dus als ik moet kiezen dus tegen wie ik liever knop, Wilder of Joshua op dit moment? zou me niet uitmaken. Zou me niet uitmaken. Eigenlijk, ja, natuurlijk tegen Joshua, omdat hij de titels heeft, snap je? Juist. Ja, tuurlijk. Oké, ja, die begrijp ik zeker. Ja. Die begrijp ik. Oké, had je al een andere partij in het vooruitzicht voor deze crisis kwam? Had je al iets in gedachten of iets op het oog? Iets getekend misschien zelfs? Ja, ik had een wedstrijd gepland staan. Maar die is helaas door de hele pandemic over de hele wereld is het afgezegd. Omdat we niet kunnen reizen, snap je? En ik wil niet ergens naartoe gaan en dan daar vastzitten en terug naar huis kunnen. Precies. Mag je zeggen tegen wie het was? We hadden nog geen tegenstander. We hadden een datum, de venue. En tegenstander waren ze nog mee bezig. Oké. Hey, dat is wel jammer, man. Maar het was ook boksen? Ja, boksen. Ja, met MMA kickboksen is helemaal van de baan even voor nu. Voor nu wel. Maar kijk, ik zeg het altijd al. Ik Ja. ben een prijsvechter. Als het interessant is financieel en ze komen met een goed aanbod en een leuke tegenstander, waarom niet? En die partij... Kijk, ik ben in een positie dat ik kan dat zeggen, ik kan het doen. Snap je? Ik heb in alle drie disciplines gevochten. Dus kijk, als je nou gaat naar, weet ik veel, Joshua en ze bieden dan een kickboxpartij aan. Gaat hij niet doen. Ja, waarom zou hij dat doen? Maar ik zou het wel kunnen aannemen. Dat ik een geschiedenis heb in het kickboksen en in het MMA. Juist. Die veelzijdigheid helpt je daar zeker in. En die partij die je gepland had, was dat ook gewoon een titelgevecht voor jouw titels? Of was dat een tussenpartij? Nee, het was gewoon een tussenpartij. Oké, dat is wel lekker, man. Dat was lekker geweest in ieder geval. Volg je trouwens de UFC nog een beetje? Ik volg amper vechten eigenlijk. Ik doe dit al zo lang dat als ik thuis ben of als ik niet in de gym ben, weet je, ik ben een vechter. Ik wil gewoon vechten, maar ik ga geen wedstrijden op kijken en dit en dat. Af en toe wel hoor. Af en toe wel. Als bekenden van mijn wedstrijd hebben, dan volg ik het. Weet je, om hen te supporten of ik ga erheen. Ja. Weet je, ik sta in de hoek of ik support live, begrijp je? Maar anders, Niet zo. Hoe vind je dat het gaat met Biggie Boy? gaat toch super met hem. Gaat super met hem. Ik denk dat iedereen gewoon super trots en achter hem moet staan. Hem moet supporten. Doe ik zelf ook. En the sky is the limit. Je moet in jezelf geloven en er gewoon voor gaan. Ja, man. Tegen Ngannou is wel een heavy fitty, man. Ze zijn wel twee... ik vind Ngannou toch wel iets meer een bokser. Ik vind Jairzinho iets meer een Muay Thai kickbokser. Is wel een heavy fitty, man. Is geen makkelijke partij. Nee, is geen makkelijke, nee. Is geen makkelijke partij, but they say a nigga who doesn't take risks will never drink champagne. Snap je? Met andere woorden, wie niet waagt, wie niet wint. Snap je? Ja, man. 100%. Ja, maar wat dacht je van die partij tegen Overeem dan? Zag je dat van tevoren al aankomen hoe die partij was gegaan? Ik dacht dat hij eerder zou winnen. Het was ook geen makkelijke partij voor hem. Nee, zeker niet. Hij stond dus achter op de scorecards. Maar ik denk dat maakt de overwinning des te mooier. En laat meer zien wie hij is. Dat hij op elk moment je neer kan slaan. En dat heeft hij dus gedaan. Ja. Spectaculair. En dan heeft hij verdiend gewonnen, toch?
Ja, uiteindelijk wel. Uiteindelijk gaat het inderdaad om die W. Onlangs zag ik ook een interview wat ik van schrok eigenlijk. Dat Alistair iets over je zei dat hij je niet mocht. Denk je dat het te maken heeft dat je Biggie Boy steunde? Wanneer heeft hij dat gezegd? Bij een podcast van Robert Whittaker. Volgens mij was het in januari of zoiets was dat. Ik weet het niet. Maar ja, bij deze, ik mag hem ook niet echt. Maar het interesseert me sowieso. Het interesseert me dan ook niet, snap je? Want Nee. Oké. ja, we hebben een lange geschiedenis en dan zijn Ook we positieve dan dingen, hè? niet. Ook positieve dingen gebeuren natuurlijk in het Ja, ja, verleden. ja, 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 ja. zeker. Hij heeft me geholpen in voorbereidingen voor wedstrijd. Ik heb hem geholpen in heel veel voorbereidingen. Maar hij moet niet lullen, want hij keek vroeger altijd bij mij af om beter te worden. Dus bij deze. Maar nee, nee hoor. Ik heb geen, ik heb niets met hem, weet je. Nee. Ik heb geen problemen met hem, niets. Naar mij weten, ik wist niet dat hij me niet mocht. Maar als hij me niet mag, dan mag ik je ook niet. Dus zo simpel is het. Snap je? Ja, tuurlijk, begrijpelijk. Nou, Overeem is natuurlijk ook een van de vorige tegenstanders van je. Als je kijkt naar al je tegenstanders, ongeacht de sport, welke was voor jou het zwaarste? Dat je echt terugdenkt, dat je denkt van, Sang, als ik 80 ben, dit is de fitty dat ik aan terugdenk, waarvan ik denk van, ja, die was echt heavy. Of moet die nog komen? Bro, Je hebt veel fitties. ik heb veel wedstrijden gevochten. 118 kickboxpartijen of zo. En ja, nu in het boksen ook al 14, 15 professionele bokspartijen. En ik heb ook, geloof het of niet, maar de meest zware waren misschien in de B-klasse en dat soort dingen, weet je. Dat je als jong ventje, dat je soms mensen onderschat en dan denk je van, hé, deze ga ik even pakken en dat je dan moet vechten voor je leven. Dus ik weet het niet. Ik weet het niet. Oké, maar misschien in de toekomst dan, dat je denkt van, hé, het was deze partij, want je bent nog lang niet klaar, natuurlijk. Nee. Ik voel zelf alsof ik mijn piek nog niet eens bereikt heb, weet je. Ik voel me sterk, ik voel me fit. Conditioneel, nooit een probleem. Dus we zien het wel. Ja, man. En blessures? Blessurevrij, ja, natuurlijk hier en daar pijntjes, helemaal niks. Ja, de ergste blessures die heb ik achter de rug. Ik heb mijn been gebroken, ik heb mijn Je hand, mijn ja. rechterhand een paar keer gebroken, Onlangs mijn nog, hè? linkerhand, tenen, noem het maar op. Maar snap je, ik bedoel, niet dingen die me hinderen in mijn voorbereiding of wat dan ook op Precies. dit moment. Precies. Hoe gaat het met Rashad? Hier zien jullie altijd Mathies met z'n twee gezellige dingen doen. Hoe gaat het met hem? Ik was gisteren nog met hem. We waren in een tuincentrum wat vruchtenbomen aan het kopen. Oké. Hij is ook, Ja. hij is ook into the farming nu. Of was hij dat altijd al een beetje? Hij is het meer nu op dit moment. Oké. Laat me het zo zeggen. Kijk, ik hou daar echt van. Altijd al, ja. Dat is echt, ja, altijd al. Maar hij doet het nu ook. En hij weet wel veel over voeding en dat soort dingen. Omdat hij helemaal is omgeslagen. Hij is vegan, hij eet geen vlees. Maar zo gek ben ik niet. Dat geloof ik best, ja. Dat geloof ik best. Ja. Even kijken. Ik heb nog één ding waar ik nog steeds, sinds ons vorige interview vragen mensen nog steeds, waar blijft de merchandise, Tyrone? Waar blijft de merchandise? Tot de dag van vandaag vragen ze me. Oké, binnenkort zal ik het bekendmaken, ook via jou. Ik zal jou eerst een link sturen en alle informatie. Bless. En dan alle merchandise is er. Ik moet het gewoon lanceren en het is een beetje, ja, gemaktheid. Maar ik maak het binnenkort bekend. Maar misschien is het juist nu de tijd. Iedereen zit thuis, iedereen bestelt dingen op afstand, laat de dingen bezorgen. Eigenlijk is het nu de tijd om te doen. Misschien is dit het moment dat we het moeten gaan lanceren, ja. Want iedereen verveelt zich dood. Dus, Dat bedoel ik. Dus dan kunnen ze met een leuke sprong merchandise komen. Ga je iets getekend voor me sturen, dat ik het kan verloten?
Ja, zeker, Ah, zeker. dus jullie horen het, Als, Tyrone. als, als, als ze de shipment en alles, want alles ligt op zijn gat, maar ik Juist. stuur zeker wat op. Ah, blessings, blessings. Oké, voor de laatste ding. Heb je nog één laatst motiverend iets om te zeggen voor de mensen in deze zware tijden? Go. Ja, kijk, ik hou ervan om persoonlijk leven te vergelijken met een wedstrijd. En in een wedstrijd, als je 8 tellen krijgt of het zit niet mee, heb je twee keuzes. Of je blijft liggen en je geeft op en je hebt verloren. Of je blijft opstaan en proberen met de kans op een winst. En ja, dat moet je nu ook doen. Het zijn moeilijke tijden, zware tijden, maar iedereen moet sterk blijven, elkaar steunen. En gewoon blijven opstaan en blijven proberen. En wie weet kom je er met een winst uit. En ik denk dat we ook hier overeen zullen komen. Snap je? Als je een beetje kijkt naar de geschiedenis, zijn er veel ergere ziektes geweest. Die veel meer doden hebben opgeëist. En kijk, ik onderschat dit zeer zeker niet. Ik neem het ook heel serieus. Maar de geschiedenis die leert ons dat we alles overwinnen, snap je? En we kunnen het overwinnen. Maar we moeten er wel wat voor doen. En misschien is dit ook een wake-up call dat moeder natuur ons laat zien dat we eigenlijk niet zoveel voorstellen als mensen. Want wanneer is dit begonnen? Ik denk Een paar een maanden? maandje geleden. Ja, is het zoiets? Een paar maanden geleden? En daarvoor was alles koek en ei. Alles was goed en mooi. En nu laat moeder natuur ons zien dat we eigenlijk niet zoveel voorstellen. Want alles ligt op zijn gat. Mensen kunnen niet normaal gaan werken. Kinderen kunnen niet naar school. Je kan amper normaal boodschappen doen. Dus eigenlijk alles wat we als vanzelfsprekend namen, is toch een luxe eigenlijk. Mhm, Snap je? mhm. Dus ik denk dat het een wake-up call is dat we met wat meer respect met moeder aarde moeten omgaan. En met elkaar. Snap Juist. je? Dat is een mooie woorden, Tyrone. Ik ga even nog kijken als er nog misschien... Ik hoop dat je nog even 5 minuutjes tijd hebt. Heb je nog 5 minuten? Of Ja, iets? ik heb tijd. Je hebt tijd? Oké. Ik heb hier nog wat kijkersvragen. Onderaan kunnen jullie op een vraagtekentje drukken. Dan heb je kijkersvragen. Ik heb sowieso... zie ik veel dingen voorbij komen. Badden versus Rico 2. Wat vond je ervan? Heb je gekeken Uh, überhaupt? Wacht even hoor. ik heb niet gekeken. Ik heb achteraf gekeken. Mm, Ehm, ja, ik denk dat Badr was gewoon heel erg goed bezig. Ik denk dat hij ook sowieso voor stond. Ehm, ja, ongelukkig blessure, snap je? Maar ik denk dat hij wel wat moe begon te worden. Ehm, maar dan nog, het was 3 rondjes. Ik denk wel dat hij het kon uitzingen nog een ronde. Dus ja, jammer. ja, Jammer voor Badr. zeker. Als je ze naast elkaar zet, stel je voor een Gory komt met een zak geld of met een vrachtwagen voor geld, want een zak gaat niet genoeg zijn. Ze komen met een vrachtwagen en denken, ai Tyrone, is genoeg geweest, we hebben je nodig in deze orga. Wie? Tegen wie zou je graag het liefste op willen nemen? Meteen tegen Rico? Of zou je Badr? Of wie zou je graag willen zien? Dan moet ik, kijk, als ze mij komen halen, dan moet ik tegen de kampioen, snap je? Hij heeft de belt, dus dan wil ik dan tegen hem vechten. Maar het zou me niet uitmaken. Badr, Rico, als ze me betalen en het is interessant genoeg. Kijk, want volle zalen zullen we sowieso trekken. Als ik knop in Nederland of waar dan ook in Europa, trekken we wel volle zalen. Dus als het interessant is, they make me an offer I can't refuse. Waarom niet? En dan maakt het niet uit, Badr of Rico. Precies. Thanks man. Ik kijk nog heel eventjes als ik hier nog wat vragen heb hieronder. Ja. Als ik hier even kijk, even rondgekeken. Mensen vragen om kijkersvragen, maar dat stellen ze niet. Dus dat is de hele fatu. Ze zeggen, ja, mag ik ook kijkersvragen stellen? Zeg ik ja, en dan doen ze niks. Even kijken. Ik heb hier een vraagje van Sayang. En hij vraagt van, wat deed je als je motivatie voor de sporten even weg was? Niets.
dan is het er op dat moment niet. En dan, ja, dan geef ik mezelf even de tijd, maar niet te lang, snap je? Dan geniet ik even van wat andere dingen in het leven, maar ik ben wel gedisciplineerd genoeg om te zeggen van hey, nu is het genoeg en nu moeten we weer aan de bak. En dat is het eigenlijk. Het is allemaal niet zo moeilijk. Het enige wat je moet doen is, je moet het gewoon doen, snap je? Je moet het Juist. gewoon doen. Niemand gaat je kunnen helpen, niemand kan het voor je doen. Jij moet het doen. Dus je moet op een gegeven moment moet je jezelf gewoon oprapen en ervoor gaan. Alright. Hey Tyrone, ik zie niet verder ook geen vragen meer binnenkomen, dus ik wil je in ieder geval weer hartstikke bedanken. Ehm, Geen Sterkte probleem. deze tijd en ik hoop je snel weer te spreken. Laat me weten wanneer je weer wat nieuws op de horizon hebt. Zal even duren de komende tijd, denk ik. Ja, we moeten even wachten tot deze hele situatie een beetje overwaait. Ik probeer wel een beetje redelijk fit te blijven. Niet te veel lekkers te eten Dat is moeilijk. en te drinken. Dus ja, ik ben bezig op de boerderij een beetje met de beesten. En ik ga wel wat hardlopen. Ik werk hier in de gym. Misschien laat ik een van die trainers hier naar de gym komen om pads, weet je, maar sparren en dat soort dingen zit er nu helaas niet in. Maar ja, zodra dat over is, zal ik kort daarna zal ik dan weer knokken. Is goed. Hou me op de hoogte, Tyrone. Geen probleem, man. Abu, bless you, brada. Later. Abo, thank you. Ciao. Okay. You too.